Dat op een gegeven moment stond er gewoon midden in de nacht, was iemand gewoon onze hotelkamer binnengestormd. Nou, hallo jongens, mijn naam is Sophie en we zijn hier op de covershoot van mijn cover van de Fashion Chick Girls. Wat is je lievelingsseizoen? Mijn lievelingsseizoen is de zomer, omdat in de zomer kan je superveel leuke dingen doen. En is het lekker weer en daar word ik heel erg gelukkig van. Wat is je favoriete vakantieland? Denk ik Spanje. Mijn opa en oma wonen daar, dus ik ben daar mijn hele jeugd al naartoe geweest. Maar ik ben dit jaar ook naar de Malediven geweest en ik denk dat dat Spanje wel van de troon heeft gestoten. Heb je wel eens een vakantieliefde gehad? Ik heb wel eens een holiday romance gehad, inderdaad. Ik was een aantal jaar geleden op vakantie naar Chaquintos. En toen had ik een beetje zitten flikvlooien met een Engelse jongen. En die is toen ook nog een keertje naar Nederland gekomen. Voor de gekkigheid, maar dat is nooit wat geworden. Wat doe je het allerliefste in de zomer? Wat ik het allerliefst doe in de zomer is helemaal niks. Maar wel met mijn kop in de zon. Bikini of badpak? Bikini, maar ik heb dus laatst voor het eerst een heel mooi badpak gekocht. En dat vind ik ook wel mooi. Maar ik vind bij badpakken wel irritant dat je van die gekke, denk ik heb je witte buik, zeg maar. Hoe ziet jouw ultieme zomeroutfit eruit? Een high-waisted shorts met een soepel topje erboven. Wat lekker zo losjes zit. Vind ik altijd wel heerlijk. Strandvakantie of stedentrip? Sowieso een strandvakantie. Wat is je grootste modeblunder? Ik had vroeger altijd van die hele lelijke boxershorts met tennisballen erop en zo. Eigenlijk wat jongens dragen. Ik dacht dat ik daar leuke billetjes in had, maar dat was niet echt. Nooit meer YouTube of nooit meer Instagram? Ik denk dan nooit meer Instagram. Ja, oeps. Omdat YouTube ben ik mee begonnen en groot mee geworden. Dus het zou wel een beetje lullig zijn om dat dan in de steek te laten. Liever naar het strand of liever naar het zwembad? Ik denk nu naar het strand, maar ik vind het strand wel altijd een beetje... Ik vind het dus heel irritant als ik zanderige voeten heb. Ik kan er echt niet tegen. En ik vind het strand ook een beetje viezig. Dus ik lig liever in het zwembad dan in de zee. Maar ik ga liever naar het strand dan naar het zwembad. Wat is je favoriete plek in de zomer? Een strandtent waar je de hele dag een beetje kan dobberen. En dan vervolgens lekker kan eten. En dan weer kan dobberen. En dan weer kan eten. En dan een beetje drinken. En dan de zonsondergang zien. En dan helemaal rozig uiteindelijk 's avonds in je bed liggen en denken... Dit was een goede dag. Met het zand nog in je haar. Oh. Heb je een favoriete zomertrend? Ik ben niet zo heel erg modebewust, maar wat ik wel heel erg leuk vind zijn die gekke zonnebrillen. Gewoon een beetje maffig. En welke zomertrend begrijp je nou echt niet? Ik heb een tijd heel erg mijn vraagtekens gezet bij fietsbroekjes. Ik begreep het gewoon echt niet. Maar nu als ik mensen in fietsbroekjes zie, denk ik ja, je billen komen er wel goed in uit. Dus ik zit een beetje in between. Nooit meer je haar wassen? Of nooit meer make-up op? Dan zou ik nooit meer make-up op doen. Als je toch in de zon bent en in de zomer draag je toch nooit zoveel make-up. En mijn haar is altijd een gevoelig puntje, dat moet wel leuk zitten. Dus. Heb je nou wel eens een rampvakantie gehad? Nee, niet per se. Als ik nu geen Alberto Steegman tafereel. Ik heb wel een keertje een campagne gedraaid in Spanje. En toen sliepen we in een jongerenhotel. We moesten zeg maar zo'n strandvakantie een beetje neerzetten. Dus we sliepen ook in zo'n hotel waar de jongeren ook in sliepen. En dat was zo rumoerig. Dat op een gegeven moment stond er gewoon midden in de nacht was iemand gewoon onze hotelkamer binnengestormd. Stond er ineens een gozer in onze hotelkamer waar we met z'n drieën sliepen. Die echt 10 vierkante meter was. Dus op een gegeven moment hebben we gewoon gezegd, oké, dit gaan we niet doen. We gaan gewoon ergens anders slapen. Hij ligt nu in de winkel, dus kopen. Doei!